Van Kwijngemien, de jongen Anders uit de Ulbert moeder, 4 jaar, inmiddels vorig jaar aangewezen. En die mag ook gaan proberen om zich dit jaar in het verrichtingsonderzoek op te werken naar het felbegeerde dekbrevet. Anders 451, dus de vader van deze Julius. De eerste Friese hengst ooit, Anders bedoel ik dan natuurlijk, die actief was op de Wereldruiter, spelen met zijn Afrikaanse eigenaresse Ger Burger. En daar heb u hopelijk net als ik van genoten. Een hengst met veel looflust. Prima beweging ook. En een aangeorganiseerd team om deze hengst daar te brengen. En dat zal uiteindelijk richting het dekbrevet moeten gaan. En u mag natuurlijk best applaudisseren voor deze talentvolle jonge hengst. Jawel. Laat hem nog maar eens even keren. En dan komt hij nog een keer. Anders keer over. Let op dit. Een mooie presentatie van het team Okkema van een kandidaathengst. Julius van de Kwijngemien, Anders Kerel. Julius! Melle van de Hulshorst is de